vol mooi helder. Der banen letters in mijn lee. Nog boven een God in mijn kromme reeg. Spek kroept uit mijn but. Ik dus bestie en die dus vol mooi helder, dus vol mooie cirkel, maar een God. Schaamte is mijn bloed. De rivier is een tonge van het warm. De nacht op het streamen in mij, hoor het kelen.